Als ze alle bij elkaar lezen, is het een hele tafel vol. De verdachte is nou alle gedacht nog jaren dwaande maar een stellerij. Vreed want er liep wel strapjeren, toch personeel van het verzwagingshuis Marienbos op het Jereveen. Hij roende over de gang heen en ik denk, goh, dit klopt net helemaal. Zo'n gevoel kreeg ik. Toen heb ik hem vragen gesteld en die kwamen net overeen. Hij zegt dus naar naambadjes. En ja, als ik dus vreeg, goh, nou, wie ben je op ziek, dan krijg ik toch wel een naam, maar die kreeg ik dus net. Dus toen heb ik de receptie beld. De receptie bel op zijn beurt de politie. Die kon de man letter op een oorplak aanhouden. Bij hem thuis waren daarna een dikke 100 beurzen en tassen maar inhoud uit de hele provincie voen. Het gaat hem om het geld wat in de beurs zit. En ja, daarbij gong de bankpassen en de rijbewijzen en de identiteitsbewijzen ik mooi. Had er daar dan ik nog wat met die, maar bij gelijks de bankpaskes? Zat wij het no bekend kennen net, want dan hier een ongift is wijze maten. De politie is noodwaand om contact te zoeken met de eigenaren van de beurzen en tassen. Er wordt het na alle gedachten nog wel een aantal weken voordat alle wat we bij de goeie meisjes te plakken is.